Ik ben Sita, ik ben ambulancechauffeur bij Kielstra Ambulancezorg en we zijn hier op een nieuwe ambulancepost met Salwier. Wij wachten hier tot er een melding komt, dat 112 belt en de mensen huis nodig. Dan stuurt de meldkamer het gebied in en dan gaan wij de mensen helpen. Het is een groot uitgestrekt gebied, het is een heel Friese regio. Van Eenjem tot Dokkum, tot Kollum, tot Holbert ongeveer. Ja, het is hartstikke nieuw. We zitten hier nu krek een maand. We gaan een hele mooie nieuwe post krijgen vanuit waar wij werken maaien. We zitten hier in een mooie Friese regio en we gaan op de dwarren, op de klaaieromte zit klaar om te malen, klaar om te vraaien. En onze wenkamer die heeft veel zicht, omdat wij, zoals je achter me zeggen, hoe de velden uitzeggen. Om de Friese regio en het Fries wat te stimuleren op de werkvlier. En wij mochten de tekst uitzieken. En hoe mooi is het dan dat het dan denk ik gewoon in het Fries kan en mij. Vaak als er wat ernstig zo'n hoorn is, dan val je toch op je memmentaal weer om. En dan is dat in deze regio toch wel voor de meeste mensen met Fries. En dan is het wel belangrijk dat je het in ieder geval verstaan kan. Sommige collega's praten net, maar de meesten verstaan het wel. Er zijn zelfs ook collega's die een Friese cursus volgen hebben. Om toch te begrijpen wat er dan bij de patiënt aan de hand is of dienstfamilie. Ja, we hebben een patiënten die we volgen, die praten echt in het Fries. Nederlands hebben we proberen, met mijn collega in Nederlands. En nou, dat werken net, we krijgen er net uit wat we doen. En daarbij ben ik het gesprek aangegaan als chauffeur met de patiënt. En ik heb alles vertaald voor de verpleegkundige, waar we wel een duidelijk beeld krijgen. En dat maakt het wel, dan maakt je wel gebruik van de taal. En dat de patiënt de juiste informatie hebben, dat je de juiste zorg daarop bieden kan. Maar de gezondheidszorg is inderdaad hartstikke goed dat je het wel beheerst. Sommige woorden kunnen krek erop vat worden als je Nederlands bent. En dan is behandeld de oren wel Fries kind dat je wel de juiste woorden broeken. En dat je dingen ook uitsluiten kunnen. Ze zijn toch meer hunzelf wat ze hun eigen taal praten kunnen. In Jereveen gaan ze een nieuwe post bouwen en ik hoop stiekem dat ze daar ook de Friese teksten broeken gaan.